Per mai noi penso che mi sguardi, va presto bâtiment sur de bâtiment juste à la Pérouse, à Fleur de Langue, dans la Kenevo, mais sont dans Zut. La Pérouse vont de Manor du Go, Albi, de la Kenevo juste de Eleanor Brodou et Rick. À Fleur de Langue, va être Manor Rosevillio, so va Dult, Kuchen Kalak. De la Kenevo de Georgette Kerwatz a diva nak me 6 mis. Ik nak gewoon we just bâti puis on neve di me da gebugel yo angde de bâti c'est pas tripe berga va que content tombet. Ma fait bâtiment chopewai ne he deket en vises 16 a Pempa de Hugen a Perwarugen partiant dus pars Brest Bern tout partout waar bord nodu hij de dou bâtiment guerres et partiant d'over Troja arbeid. Bon, hebben we discondacht nu waar gaten zo gaten arbeid, dus blijf een partij nu dus Brest maar, en niet te gaan bitte de nenes Madeira. Madeira, hij posen también d'over Green. Mais quand on arrive à también, on est pelos bitte Tenerife de Gemer Guinze. Hij was déjà bij een clan waar wat iemand Fleur de Langue hij Monge, hij was steredonier, een astronomer. Waar ik het débarqué, was juste puis een clan Moor quoi. Agora dan daar te wonen was juste wanneer goede daí dama bah Brasil bah Pors we gaan weer Saint Catherine. Juist dan goed wie per bah Pors we zeggen wie je gemer in de Traunee we gaan te. Car pensons encore là bâtiments c'est ouais dus Brest gaan met het kalles de Dimi mais qu'est-ce dan gaan te je David David Béon mort hier à Eisquelle. Béon, wie deed de God ordinaal dan met Brest de Dimi. Puis een goede Brazil, maar nou niet door een drode Cabor, maar de Stries Moor Magellan, maar de hadden we de Chile. À Chile, a uma concepção, pausa dari, a nós não derrete von gudi de daí de nenes Basque, de a zo heel zelet Fleur de Langue na schrevet die Rick Georgette de la taille prononce tout pes na kalba nedese tout mijn aan een tripe bij met bezor tam gaten avec Gouelet Fleur de Langue had mesuré mijn bras, les statues de l'île de Pâques quelle là. Alors dan daar goede de wondere amandre Hawaii. We zeggen weer nemen ze sandwich de hoorse. Dus Hawaii en daar het mo adrien. Wa goeie daar dan in Alaska. Bij de Jones Bering na kaart passage de helemaal we zeggen rook. Mais Lois Huisek, Jonge prononce mateix moyen de garde passage pe dan naket de dremme drema. Wie gale aie war more à l'antal. Dus more abask, more pacifique. Daar daar. Aber een klas que non heden allemaal, een klas een passage de dremmen. Aber jij war bij en war niet baas, ik was wat dierste won. Mais pe wan het baas nan bepon nan hesad mesuring gan dio wat iemand wien wanneer de ugen matelot dan he de hesa zedet pitan don de doer wa a bitte plek wa jot wa de wondre hij agastut at PVG chance Marie j'ai doer commencer de vervier de goed a dio wat iemand ze gan un wa nugen matelot
white vons, kolle daar. En dan que galle we jut, waket, kin fin, on songe avoir passas, mais moi que passas bit. La Pérouse, pour le langue sens, on met Carlos de Rubu, de Gol, Hugen Waterloo, daar, un waar Hugen memmes. En dan daar goede daar de wonderament, de heul, de diet baga Monterrey. Monterrey is tussen Los Angeles, allemaal wel hem. Maar Monterrey, de Franciscanen, we hebben laat. En nu hij vleur de lang, na gwelle de mege dat hij pilan Guinness, Guinness gaan was. En in kaas de, sta dies, na kaas de dies, a beginnen waar wie die navel de wala blut, waar po batiman, na dis kennen niet waar nastrolab, de rein de mege we eerst toch de, maar sta mal en blut quoi. Maar Guinness. Goede pen een kuita daar, on trojan tout nord dus bro Abasque, bro Pacifique. Dus Monterrey nu dat je een toal allemaal bij Macao, bij Sina, allemaal bij Macao. Bij Macao hij voor de naam naar goed over Asiedo figuur d'une wat porselein, waardoor terkeer, bien zo'n foto d'une, qui m'a dit bonsom, de gest die doet bageer, bageer, als hij wat iemand dus brozoos naar kessen Nederlands, ze zo boven de nasier zo ze bagen, zo bagen die doet voor de lang moment. Goed heb dan daar te wonen allemaal de pugerom nu bij Macao. De allemaal kussen allemaal wel hem, Taiwan allemaal. Had over wat die mancho, had over tout lien, had over herden, had lakken tasokweer waar het doet, had over nee navy. En nu dan daar te wonen Oaguir, allemaal bit die soir Oaguir. En na Lois Weisig te, van CD hij staat tremmen, trainers Sakhalin zomaar. Nu bro Russia. Avant niet allemaal zo een zo Spanje là een B dan een baie met de hond als we lekker die hond voor de lang waar die keten ook la Pérouse manenen ze. A boppen nonus is boppen daar hè. Dan hij staat tremmen allemaal met een keer kalendor rekenen de return en een tremmen drie allemaal pisvilla le détroit de la Pérouse. Maar Noord-Japan allemaal. En daar hebben we nog weer allemaal drie Ninisi Gorilet. Gorilet allemaal we zeiden we nog weer dat je dan bij Rusland allemaal kun je allemaal bij Kamchatka Rus willen. Gaan tu disque door aan boord wat die mensen zien. Na lakken Lois Weisig je unen a goze Russen. Barthélemy Avayano, Barthélemy de Lesseps. Hij nak mij Nantegla, per partir door wat die mensen zien. En hij was de hammer brast voor de lang naar kemer neer wat iemand. En na disque pugen na man met door hendal. Rogaidama. Aber bit die berken daar wie don Lois Weisig na zo'n gezien wie don beter Paris de guest de Lois Weisig diopédaire mal gan tout pena disque déjà tout de wa disque à bord quoi. Na goed nu heenes bij die sec 1000 kilomètres de la Sibérie, l'Ural, Aïeba Saint-Pétersbourg, Tremen Estonia, Latunia, Ituana, Polonia, l'Allemagne, à Aïeba Bonvance. A 30 mis na laket, hij gan met ordinal visigantan Gitournea Russian. Musons,
gan traîneaux, gan kizek, gan kiri, gan des radeaux, gan ranger, scorned a traversé avant tout. 1000 kilometer, en nakeme ugela. Bon, mais bâtiment wel juste na derhet won, nan kuita dama hamshatka de disken more abas comment hein, Pacifique, de don wadro. Hij hebet hier a diers navigo. Puis dapin ke ben pisket, on ben emnischen pisket mit vikat boet vresk original. Pevagnai ken fin nala fleur de langue de la Perouse rededim non pose un tumnakat vidover dourdus, non ke kin dourdus. Ka zevidjem ordinal gad war bâtiment dourdus. Vid la de scorbut en de heel wat leven de dangerosité. Ken fin un boze dama van de nama mathe tumnakat dama dre Allemaal wilad bij les Samoa américaines. Nenezen mordeert. En dan kan de Nenezen winnen. En de goede doordus tot een deketan maar want er ben tuut dus een Nenezen zee. Wel we zullen de naturel de Nenezen zee. Drode ben. Maar la Perouse gave pour nous wat tuut miskede aan een neer. Droit a esa casa chican gote, a esa cabeza gote también. A cuscuri ferrang na lata la Perus, me mim skad squarne de nos kuschen as un dus wela has, le redim le som devus pen. A kin fin la Perus na lata de program bon ham de som ha me reiner dit tu kamatlodo of fugio bit gut wie a de voilà. Wat gaan trugen met lood, gaan toka fusio en tout, de gehen doordoen. Maar wel erin hij in de druk muur, a kin fin en commence geen mende, a further lang na ben min maar koste I ben kwit, aber ben massacre goede gaan beige. Gan dut de Nenezen zee. Après matelode doit gata mission nan tedet kalois huizen na late jamais tener van dut tenet o koe vido da onde maar denik het jamais direct van dut. Arima late no he après de long coin mission bit massacre da lahat at dik matelode na he sa de von de gitonia de zobutarnia met dik matelode wa bit lahat gantan. Rewan la tapper hareton de bâtiment chaud mais sans puis do bâtiment vras chaud mais tambien pel wavor a dingon hanocho bit bord an un tapet a la Perouse penaguel zee wak de lang lahat a dig matlot ma ha me de hesa de kashikan gote han weer lahat toe die kan ook betrawa an een derde urut la Perouse dehen de doen wat dromen wie dat bij Australia. Ama bij Australia kussen Sydney wakke de hoorse, maar hij was een nano parse wat botaniek B, la B botaniek. Want sommige dagen doos. Florida lang wat bij laat een unieke mis du. Nu wat die mensen waar je allemaal misdemde, om zo misdemde, en dan soms beetje mismeurs op een jaar. En nu nalat la Perouse na schreeuwt Lois Huizek de Latien bomma, ham de had van de geer, de dremmen in Indonesië allemaal, meer voor Indes, en de had de allemaal, dat je bij Brest, ben mis guerri, mis seiskan, en nou op Perugen. Juste la révolution, juste quoi. Gounina schreeuwde, goedibe, kelobe ken dus douwatimanzi. Lois Huizek bla goedi was geweest, mis goedi dat hij laat me. Pegus bu kelo dus douwatimanzi. Kabaheno ha pinvi douwatimanzi
tout pis na gwet du disket en dan de geste Frans door die aan de Lois Huizek, ze wat trouw pin wie gante. Wakke ken kelobit. Ai révolution ba France Lois Huizek be die hoege dan ba Miss Denver 1603 a Dekaperwarugen a Petrus Dekaperwarugen kelobit bopet. Avioreke gotes mi leiskan a hwer nugen Peter Dillon un dus brojos na waet kom als de glas gahe na lake ba hi ben mi had de gat ple he kolle dio vatimonze pu den me war in per kollet az wat tregon la gude Peter Dillon waet war nesen ayo an nesen wie nahe ai welet ba hoek den dus nesen ze een toit en dus een nippie. Maar nu niet buiten je. Maar tegen Penaguelle zee, Penaguelle Peter Dillon een toit nippie zee, en agence de Hadgon de France, en wat iemand hè, ze appelle, maar c'est pas de France, doit het Charles X en Dick sans het, à de Houlgantan, mais de bio, han weer resté trois népis. À Charles X na gelvet de Lesseps, Barthélemy de Lesseps, Barthélemy de Lesseps, non wélan, ja trois dat dus een officer, dus een expeditie, dus Troyat la Pérouse. Het dus tu messens Peter Dillon no haar de glas goede was, ayo anenzen een koos, dus die nenen ze laten, ja, maar doet kont, dan raconte die de laten, penons gojal goos, die of wat iemand naar een golle bad nenen ze, Mariano Vanicolo. A Peter Dillon van de welle daai, ai kaart, we zei, haar boord de noord, we zei, kaart haar nu trio, dus wat iemand qua. En deux gaan toen trouwens de Bon France, de disconné. Ah voilà, ja, rien sur dus bâtiment chose, col ba Vanicolo. En nu he de horse nu hoe kessel du Mondurville gaan die bâtiment aller de glas qui était Peter Dillon na Marvet, mais bien à boppe de een abé de nahan na promet Charles X ni gafse dio vatimonze. Per 1000 livres jusqu'à ni. En nu he du Mondurville de won aan de kabe en trouwje, maar den be halle won bandour de wellet ple sans so bâtiment so canon so wel so bien né, un cadre tout. Agure ma fait hoe een bomme bahvans prononce ple wa colon dio vatimonze. Bon, tout nu devait. Mais pense de glace warne pense garder scaphandrier ou elle verra tout à ce capte bon bandour de glace ne. Abu gotoz murvikan la min nahon a non que min nahon kan a hante kan à peu près ouais de Harm Taziev à Rewal was dun ari hoet an aet tap de mon bandour avant naï voir la boussole sans cette à peu près 10 mètres bons d'our bah Vanicolo dun ah on a commencé de glace que tout les bâtiments chez à goûter orbit Hevridat il on Hevridat Salomon Gwed gaan dus nornet Alain Conan en Jean Guillou un sploeg moor rama men gwed de Hevridat se vit stam derde glask ba Vanicolo bâtiment chez eux en gwed Bern dus bla minahon une pewarugen non commence a bo pewabla hindun de glask Hier zo op 1000
dra, zo bit acier a bentrel, zo bit de disposer. An un card de nos capelzo en 2008 eis, un card memes esken, squelette du annen, an klaske gon recherche ADN a tous ces klaske ana a hovem à peu près pioré Joa est un des physiciens à bord de la boussole. A son intérêt bon par Brest. Bon donc derrière de glace, mums hier derrière de glace, mais redédi return à fleur de langue memstra. Car fleur de langue figure là on là prononce une des bâtiments so bekat d'où eistuen à qu'est-ce que intérêt par musée de la marine par Brest. Fleur de langue pras waigantan. Fleur de langue wa bit la had neuhe ba nenes tutui la ma la dama wa bit la had he gon kon la gudu wa bit la had mi leis kon now a pewarugen. Missioner tad missioner wa duen en la te veseid na la de nini wa ben nenenze titula nala te me haderin dag vid ka plisal me spekada na mama anohe vid remercie ana dus tout pesqued ama me haderin dag nisken un den mat am dut koers ne laha door na nenesma an awa et dinan a gwin derf par Hasselquat, roi isken fleur de langue. Ja. Car de mateloso rien wa bedebe a scobandur, mais ni wa ben ni sin respect vite a nan interne ai. Nisken is wa bit hat kasse damo de vrest wa de vrest, wa bit no bidu bras a mina gon ministre marine de Horsey Krans wa de la a gon niskop bro Kearney monseigneur de la Marche wa de d'over littéralement bras et gon bern tut a que eis ki ze gwen j'ai war corve fleur de langue a hebit interet bar Nilis zon Lois bar Brest. Nilis is een beetje distruget, maar in Brussel die wij hebben, een kade wc, waar horen qua, maar misschien de toetsklabe hebben. Aber maar gelakt, die na noter, Nilis zon Lois bar Brest, maar boven. Maar hij duurt nog eens benakkerd worden veel te lang, maar waar noor Nilis, we causeer de fleur de lang pronomen hij. Ik moest drogen, dus tout een histoire zee, zo'n histoire die is wel juist tragiek wel velad, mais een histoire keer met stra. Kan doze melara dinal fleur de lang, want den la Perouse qui était want den maar a bijideen commandie een merdi ad mat bras, want nieuwe bras wa mais fleur de lang, want den tambien dister, mais kapamat. A hennes na velad deneveres, zoals kon niet velad dus hele generosité hata roide, bijideen ordina service rewal. A hesa vigin ordina guela rispe a partir matolode vigin nae flodon naim vigin ordina zeer hoarne we say vigin jomus clan na man bit a devshin welan pred vigin ordinalie anohe vai générosité et humanité we vela den ja deners vela jos kan hier pes varke een denze pour l'Antoine Fleur de l'Angle. Grande du manœuvre, par Kemper Guisenek. Tambien l'orne, boile de den vuur en een den, même stra hanveed, ba tout beet kahe. Muur hanveed et la Pérouse, là, on va dire, la Pérouse est hanveed, mais nimzo hessa, avec hanveed, Fleur de l'Angle.